telefoon. Een Nederlands nummer, ik wil het wegdrukken. Uit Nederland komt nooit goed nieuws. Wat zegt u? Mijn moeder. Het gaat niet goed. Damals ein und reifen Wind, aber unser Leben nicht. Alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Al lukt het je je wortels af te kappen, als je van Limburg bent, groei je nergens weer opnieuw. Jij breekt mijn hart, dat alleen voor jou slaat. We kunnen beter omkeren. Beter terug naar huis gaan. Lieve kleine piranha, lieve kleine piranha, verscheur mij, verscheur mij.